De nacht van 9 november 2016 was een historische nacht. Ik volgde de Amerikaanse verkiezingen op onder andere CNN. Ik zag daar arrogante sociaaldemocraten die urenlang probeerden om mensen wijs te maken dat Clinton heel makkelijk ging winnen. Dus ik zette mijn geld op Trump en won. Voor wie de afgelopen tijd een beetje heeft opgelet, zou dat geen verrassing moeten zijn. Hoewel ik de volgende dag moest werken, bleef ik toch tot diep in de nacht kijken. Het was namelijk fantastisch om te zien hoe de socialisten steeds wanhopiger werden en uiteindelijk begonnen te huilen. Niet omdat ik nou zo'n fan van Trump ben, maar omdat het volk eindelijk heeft afgerekend met het socialisme. Ik bespreek 10 gedragingen waaruit blijkt dat zij slechte verliezers zijn. 1. Anti-democratie. Vooraf namen het mensen Trump kwalijk dat hij niet van tevoren wilde zeggen dat hij de uitslag van de verkiezingen altijd zou accepteren. Er wordt geen fraude gepleegd, zegt links. Het is de democratie. Als het volk heeft gekozen, dan moet je daar niet over klagen. Je mag niet protesteren. Je moet de democratie respecteren. Je mag zelfs niet naar de rechter stappen. Maar wat doen ze na de verkiezingen zelf? Ze gaan dagenlang demonstreren en zelfs geweld gebruiken. Ze protesteren tegen Trump. Ze doen alles wat ze juist hebben verafschuwd. 2. Geweld. Na tientallen jaren links met alle gevolgen van dien zijn de tegenstanders vrij rustig gebleven. Zij hebben nauwelijks geweld gebruikt. Zij respecteren de democratie. Nu Trump is gekozen, kiezen linkse tegenstanders wel voor geweld. Het is zelfs zo erg dat zwarte vrouwen op de televisie geweld tegenover blanken bagatelliseren. What do you say to the people who dragged a poor white guy out of a car and beat him? Oh my goodness, poor white people, please, oh my, stop. Ondertussen roepen zij wel dat Trump moet reageren op het geweld dat uit zijn achterban zal komen. Ik heb wel een aantal reacties voor ze. Ze zijn niet allemaal zo en het zijn maar incidenten, toch? 3. Demoniseren. Alles en iedereen waar sociaaldemocraten het niet mee eens zijn, wordt vergeleken met de duivel. Holocaust-experts vergelijken Trump met Hitler. Anderen zeggen dat Trump net zo erg is als 9/11. Dan nu de waarheid. Hitler was een socialist. En 9/11 is veroorzaakt door moslims die als stempel geïmporteerd zijn door de sociaaldemocraten. 4. Haat. Kunnen ze Trump niet meer zwart maken, dan proberen ze mensen in discrediet te brengen die met hem samenwerken. Nogal hypocriet. De grootste antisemieten vind je onder een volk dat hier gekomen is door de massa-immigratie. En daar zijn de sociaaldemocraten verantwoordelijk voor. 5. Bang. Dan komen de excuses. We voelen ons gewoon kloten, roepen ze dan. Mooi zo, dan weet je ook hoe ik en vele anderen ons gevoeld hebben toen we ons land aan de kloten zagen gaan. Daar had je ook geen begrip voor. Ja, maar we zijn gewoon bang. Ja, ik begrijp wel waarom jullie bang zijn. De sociaaldemocraten hebben hun tegenstanders jarenlang lopen bedreigen, demoniseren en discrimineren. Het is logisch dat ze daar op een gegeven moment voor gestraft worden. Als je een crimineel of illegaal bent, dan ben je gewoon een misdadiger. Het is logisch dat je dan een keer wordt aangepakt. En als je bang bent dat Trump het goed gaat doen, dan kan je ook een keer tegen jezelf zeggen: we hadden ongelijk en we gaan dat gewoon toegeven. 6. Geldzaken. Trump zou slecht nieuws zijn voor de economie. Het licht zou uitgaan. Het tegendeel is waar. De beurzen schieten nu al omhoog en Trump heeft laten weten dat hij bereid is om zijn salaris te laten schieten. Hij is dus niet gedreven door geld en macht. 7. Nu al slecht. Tegenstanders kunnen niet wachten om te roepen dat hij nu al slecht is. Hij zal geschrokken zijn van het aantal taken dat de president moet uitvoeren. Ik denk dat hij eerder geschrokken is van de hoeveelheid schulden die de sociaaldemocratie heeft gemaakt. Hij zou slecht nieuws zijn voor het milieu. Klimaathysterie is namelijk de socialistische norm. Hij zal volgens Snowden veel meer gaan afluisteren. Maar alle privacy-schendende maatregelen en wetten zijn van de afgelopen 15 jaar en gemaakt door sociaaldemocraten. 8. Slijmen. Als ik moet kiezen, dan kies ik voor mevrouw Clinton. Het zijn dus gewoon sociaaldemocraten. Na de verkiezingen lopen ze zijn kont te likken alsof het vanille-ijs is. Voor Clinton was Trump een haatzaaier en een verkrachter. Maar na de verkiezingen ging ze hem wel hartelijk feliciteren. Erg schijnheilig en hypocriet. 9. Partijdige media. Voor de verkiezingen hadden media er geen enkele moeite mee om openlijk partijdig te zijn. Ze kozen partij voor Clinton en hebben er alles aan gedaan om Trump zwart te maken. Achteraf trekken ze dan het boetekleed aan en roepen ze dat ze het anders hebben moeten aanpakken. Maar ze zijn hun geloofwaardigheid voor goed kwijt. Wie luistert er nu nog naar die partijdige media? Ze hebben geluk dat de informatie die op misdefinitie staat niet landelijk bekend is. Want dan zouden mensen pas echt beseffen dat ze al die tijd besodemieterd zijn. 10. Emigreren. Heel veel mensen hebben aangegeven dat ze gaan emigreren als Trump aan de macht komt. Maar zo onbetrouwbaar als ze zijn, houden ze natuurlijk geen woord. En dat is precies het probleem met het socialisme.
Ze staan niet achter hun overtuiging. Ze zijn niet bereid om er zelf naar te leven. Waarom zouden wij het dan serieus nemen? Nog steeds begrijpen een heleboel mensen niet dat er niet per se voor Trump is gestemd, maar tegen het socialisme. Socialisten hebben een tweedeling veroorzaakt in de maatschappij, door haatzaaien en massa-immigratie. Hun gedrag is levensgevaarlijk en ze respecteren de democratie niet, behalve dan als het in hun voordeel is. Daarom heb ik veel respect voor hun tegenstanders. Ondanks alles wat hen is aangedaan, zijn ze altijd fatsoenlijk gebleven. En zo hoort het ook.